Het is manje, 24 augustus. Dit is de Sportcast. Mij on tafel, Andor Faber. Gelijk even een stelling. Lucas Bijker kan nog makkelijk mooi in de KKD. Ja. Ja, Roelof? We maken hem groot vandaag. Ja? Na deze uitzending heeft hij een nieuwe club. Lucas zelf? Geblinddoekt hoorde ik net. Geblinddoekt? Dus Of ja, zelfs, ja? bij deze, ja. Ja. Of zelfs Absoluut. Eredivisie? Nou, zonder blinddoek. Zonder blinddoek. We gaan beginnen, jongens. We hebben een soort te bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. SC Heerenveen bloot op een nij met een lege hond achter. FC Twente is in het eigen Abelense stadion met 2-1 te sterk. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het is 1-0 van FC Twente. Laat hem ik weer op. Brouwers met een maatje. Oh, Brouwers maakt het hem net. Heerenveen houdt druk op de defensie van Twente. Trensko laat hem bij de tweede peel. Dan is Brouwers. Die maakt het hem weer net. Brouwers, jongen, 2 keer achter elkaar. Zagaritis op de penaltystip. Vente. Oh, corner komt er van Trensko. Richting de tweede peel. Kan die inbracht worden? Ja, wat kan die? Maar trouw, Pollen van Brouwers. Ik tel hem eigenlijk al. Maar de wedstrijd is zo goed als beslist, want het is 2-0 voor FC Twente. Unuvar liek hem te matchen in boete speelpositie al de eerste. Vlaggen gong omheen. Maar het wie al vrij gauw in de wedstrijd dat het absoluut geen boetespeel was. Zo het dan toch nog. Het wordt namelijk 2-1 en we hebben nog een hele lietse minuut te gaan. Trensko net door en er komt nog een corner. Nee, hij fluit. Oh, schietslachter. Hij fluit. Oh, dat kind toch net. Hij houdt geel op Brouwers. En dan is het reed. Binnen de tweede geel van Brouwers. Oh, dat is dan ik wel dom. Dat is dan ik dom. Ja, ik snap de woede van Brouwers wel heel goed, hè. En hier aan tafel Andor Faber, Roelof de Vries en voormalig profvoetballer Lucas Bijker. Welkom. Dat Ja, doet pijn. ja, dat doet pijn. Dat doet pijn. Ja, begin nou, nou met niet een zo. lach zeggen, dat is jammer. Maar het is toch zo? Ja, op dit moment wel, ja. Op dit moment, Op dit wel. moment wel. Maar misschien komt er nog verhoring in. Einde carrière zit er bij die profiel. Dat heb ik ook gelezen. Dat heb ik nooit zelf gezegd, maar blijkbaar wel, ja. Ja, iets Maar- voorbarig of valt het... Ja, misschien wel. Ja, het is wel bijna weer 1 september, hè. Dus nu nog voorbarig, maar ja, we weten niet hoe het over een week, 2 weken is. Nee, zeker net. Is de Andor, ja, dit is een beetje traditie van Mooitje. Is er nog een rectificatie? Moeten we nog ergens op even rondkomen? Ja, ik moet wel Oh, wat ja? rectificeren. Oh, jee, nou. Ja. Ik had verleden week een spion opvierd, hè, die het wat verteld had om mij over het spul van Mark Diemers. Maar ik had het verkeerd lezen. Dus de info die ik van een spion kreeg, die ik voor Leon Diemers, die waard ik leuk op me in, want ik zei dat hij de bal te volle helling kwam. Ja, het kwam er net lekker uit, vond ik eigenlijk. De kritiek van Dij op Diemers. Nee, maar hij waard wel lekker vol. Dus dat werkt in die zin wel, hè. Maar het wie dus, ja, ik heb het verkeerd geïnterpreteerd. De informatie van mijn spion, ja, heb ik gewoon net goed vertaald. Dus dat wil ik graag bij deze rectificeren. Oké, nou misschien hebben we na je week weer een rectificatie. En laten we eerlijk zijn, Roelof is weer waarom van vakantie. Die kans is grut, ja. Theoretisch Joen is de kans op Ja, een maar ik rectificatie. viel als je jij daar hier aan tafel zit. Ja, Roelof zei dat Levi Smans net speelt. Maar dat was Arjen de Boer, hè, die dat zei. Ik zei, Levi Smans, die kans dat hij gaat spelen is wel vrij groot. Dus wil je dat nog een rectificatie? Dat bewaren we die voor volgende week. lekker. Ja. Ja, want Roelof, dat is weer waarom van vakantie. Ja. Het wie smoorhiet, wie is de Nederland bleun? Ja, wie het hietste punt van Nederland in Ja. Limburg. En de mosken die voelen deer van het dak al. En de meeste mensen die zie je daar een beetje verkwolling op. Die gaan naar het stroom of naar het zwembad. En wat dien je? 3 landenpunt. Nee, bowlingbaan. Bolo, dat was Ja, zo, toch? ja. Je denkt van, het is uitstekend waar om te bowlen. Hyperbolen of zo heet dat. Dan maar via de zijkant met kleurkens en zo. Ja, mijn dochter is 8 en die ziet de hele vakantie al. Wanneer gaan we bowlen? En op een En gegeven toen moment toch, het is nou 28 graden. Dit is wel een nou, geschikt die moment. al 3 dagen 36 graden. Dus zijn nou, geven we nou even een uurtje in de airco, even bowlen. Wie een prima keuze trouwens. Oké, nou goed. Ik krijg wel eens de jaren, jongens, in deze podcast ben we te kritisch. Te kritisch? Ja, te negatief. Hoe wie? Nou, hoe Elkenien, hoe Heerenveen of hoe Cambuur. Kijk Ja. nou wel Lucas aan tafel, hè. Ja, nou, Hoe kritisch sprutsen. Ik ben Mr. Positivo. Ja, Oh, ja. toch? Jawel. Nee, maar 100%. moeten wij de teneur Voor van de dit balans. programma een beetje verrooien? Nee. Nee? Nee, vind ik net. Oké, Lucas? Nee? Nee. Goed zo, dan zal ik er gelijk wat stellingen ingooien. En de eerste is voor Lucas. Robin Veldman is de eerste trainer in de Eredivisie die eruit vlogt. Nee. Nee? Ik hoop het ook niet voor hem. Gun ik hem niet. Dan Roelof. Wij toch als ambassadeurs van Andries Noppert. Wie de I0 van daar rots. Nou een blunder, ja of nee? Nee. Nee, geen blunder. Of zien Andor, bij de komst van Ishem Ferra is Remco Balk oerstallig. Nee. Nee. Roelof, Ja. Luc Brouwers had gelijk. Dennis Higgler wie de allerslechtste man op het veld. Ja.
Andor, dat Matthias Natti voortgaat bij Cambuur, dat is geen enkel probleem. Nee. Nee, dat is dus wel een probleem. Ja, vind ik wel. En de laatste is voor Lucas. Ik ben op dit moment zeker net minder als Thomas Galvez. Klopt. Klopt. Nou ja, want hoe fit bist u? Want er is 32 hier. Doe maar, Ik laat ze maar zien. topfit. Laat ze maar Ik ben zien. topfit. Nee, Topfit? die bewaren we even. Hij heeft Als blokjes. ik krijg ruzie met mijn vrouw. 8 blokjes? Nee. Ik Ik krijg ruzie met mijn vrouw. Ja, dan krijg je allemaal... 7,5. 7,5. Maar dan is 22 hier. Hij is bij Cambuur voetballen. Hij is bij Heerenveen voetballen. Hij is bij Cadiz voetballen in Spanje. Bij KV Mechelen in België. Hij is op Cyprus zitten. Bij welke club, Roelof? Etnikos, Ethicos Acta. basiskennis. Ja, dat is basiskennis. Maar goed, Tjim Goeie. Wurg wist beleid, mooi Mooi, hè? werker, economische zaken bij de gemeente Heerenveen. Ja. Lees dat even nu. Ja, er komt een moment dat ze het niet meer in zien zitten, denk ik. Dat is vorig jaar. Cyprus gehad, supermooi jaar. 2 seizoenen geleden eigenlijk alweer. Supermooi jaar, echt in alles een heel mooi avontuur. Met de kinderen, vrouw, echt super. Dan had ik de Monkey Town op Cyprus uitspelen, heb ik begrepen. Ja, van begin tot eind. Echt waar. Dat was... Veel bolen ook ja, daar, ik want het is moet heel heet. heel eerlijk zeggen, dat was ons wekelijks uitje. Samen met Mark, de vrouw en de kinderen. Mark Diemers. Dat was, dus dat was, dat was gewoon, uiteindelijk in alles was superleuk. Een mooi avontuur gehad. Nou, zij hebben er ook een jaartje gezeten, dus in die zin hebben we dat goed gedaan. Ja, goed, hij ging terug naar Cambuur. En voor mij kwam er uiteindelijk niks. Of tenminste niks wat wat ik nog wilde. Nou, dat denk ik niet. Zeker, laten we zo zeggen, financieel zeker niet. Als je vergelijkt met Mark, dan... Nee, maar dat doe ik echt voor een appel en ei. Dan ben ik voor een prikkie op te halen. Ik doe het echt voor mijn plezier. Maar nee, ik moet heel eerlijk zeggen... Hij moet dus heel graag die comeback match. Hij is nog mooi traind, deze simmer, in de Tarien bij RKC Waalwijk. Ja, nee, kijk, vorig jaar in de zomer kwamen de dingen waar ik zelf dan niet zag zitten. Nou goed, het gezin... Zoals? Oost-Europa. Toppers? Oost-Europa. Oh. Nee, nou goed, en uiteindelijk in de winter ook nog wel wat dingetjes. Clubs als bijvoorbeeld. Ja. Hey, dat was voor mij geen overweging. Weet je, dan was het, eerlijk is eerlijk, maar dat was puur ook financieel. Als je dat vergelijkt met wat ik verdien bij de gemeente, dan kon dat eigenlijk helemaal niet uit om daarvoor te gaan verhuizen. Betellen ze zo goed bij de gemeente Heerenveen? Of samen bij ons? Of, ja, het is maar net hoe je het bekijkt. Nee, maar weet je, ik heb het ook gewoon echt naar mijn zin. Met wat ik doe, ik heb leuk werk en prima salaris, mag ik zeker niet over klagen. En weet je, de kinderen zijn in Heerenveen, gaan naar school, dicht bij familie, ja, dat hebben ze niet gehad. Maar toch is het wel serieus nijtocht over een comeback in Waalwijk. Ja. Het Oostreins is mooi. Nee, maar dat is ook. Ik heb vorig jaar ook echt gezegd, toen vorige zomer niks kwam, heb ik eerst even een maandje, 2 maandjes echt even voetbal niet al te veel te maken willen hebben. Ik heb meegetraind met Heerenveense Boys 2. Team van mijn zwagertje. En trainer Guido Pen vorig jaar. Dat was wel superleuk. Gewoon lekker... Echt plezier in het voetbal. Gewoon lekker 2 avondjes in de week trainen. Lachen met die jongens. Af en toe een beetje zaalvoetballen. Ja, dat vond ik superleuk. Maar klopt het als toch zelfs daar uit de selectie van best? Nou, uiteindelijk zijn we daar ook financieel er niet uitgekomen. Dus dan zal het toch wel aan mijn ijs hebben gelegen. Voor een prikkie op te halen. Nee, dus... en toen op een gegeven moment begon het echt wat te kriebelen. En dacht ik ook van, ja, weet je, toen was ik 31. Ik ben te jong. Ik denk dat ik het nog kan. Ik ben nog fit genoeg. Ja, misschien moeten we nog 1 keer alles aan doen. En toen heb ik Heerenveen gebeld. Tenminste, Joey van den Berg. Die was assistent-trainer bij de Belofte Heerenveen. Ik zeg, Joey, ik kijk uit op het sportpark. Kan ik niet gewoon bij jullie komen meetrainen? Weet je, leuk met die jonge gasten. Een beetje fit blijven voor mezelf. Weet je, vrijblijvend eigenlijk als ik een keer moet werken. Het komt niet uit, dan niet. Tuurlijk, kom langs. En heb ik daar gewoon een halfjaartje, iets minder een halfjaartje vanaf eind november, begin december meegetraind. Eigenlijk met het oog op, als er nog iets voorbij komt deze zomer of afgelopen winter. Ja, dat ik in ieder geval fit genoeg was om ergens aan te sluiten. Maar waarom is het dan toch net slagen bij RKC? Nou ja, dan komen we toch op het financiële. Nou, uiteindelijk heb ik daar 2,5, bijna 3 weken meegetraind. Een wedstrijdje meegespeeld. Trainer Sander Duits, wie dik tevreden? Volgens mij wel. Tenminste, hij gaf aan van wel. Ja. Zeg maar gewoon
Ik zei net, de Lionel van Friesland noemden ze me daar al. Dus, Mooi. Hij kwam hier aan bij de receptie en ik haalde hem op. Nee. Niet vertellen? Jawel, Jawel, joh. is nou toch al begonnen. Ja, hij kwam aan bij de receptie en die vrouw, die kent hem niet. Dus die heeft een naam noteren, hè, voor de veiligheid en zo. Ja, Lucas Bijker. Ik zei, ze noemen hem ook wel de Lionel van Friesland. Maar die vrouw heeft natuurlijk geen idee wie Lionel. Ja, geweldig. Nee. Maar nee. Dus uiteindelijk beviel hartstikke goed. Ik denk voor mezelf ergens een hele mooie, leuke club. Leuke mensen ook, trainer ook. Alleen, weet je, in eerste instantie zou ik daar alleen naartoe gaan. Maar goed, 4 kinderen, een vrouw die hier zouden blijven. En de kinderen zagen uiteindelijk zelf niet zitten om dat te doen. Zeiden, wij willen gewoon graag mee. Nou goed, dan worden de eisen toch iets meer. Ik heb daar zelf gezocht naar een woning, via de club geprobeerd. Alleen, ze konden me daar niks beloven dat ze of een woning zouden vinden of iets wat nog enigszins betaalbaar is in deze tijd. Ja, dat wordt vrij lastig met de huidige woningmarkt. En, Maar was er nog heel graag die combatmatje? Was er echt heel graag? Op dat moment had ik zoiets. Eigenlijk was het april, mei dat ik een beetje twijfelde. Dacht van, stap naar amateurvoetbal maken om gewoon weer lekker plezier, lekker in het voetbal gewoon wedstrijdjes spelen. Dat had ik wel gemist. Ja, lekker op Moet de ik bank bij eerlijk Jereveen zeggen, Boys 2. Ja, bijvoorbeeld, weet je, en dan als super sub, misschien dat ik me daar nog nuttig kan maken. Als kopsterke speler. Nee. Ja, ze hebben daar een spits lopen, daar kan ik niet tegenop. Jeff de Vries. Maar, namen noemen, altijd belangrijk. Namen noemen. Jeffrey. Ja. Dus, Dus, grote man bij je SC kent ook, hè? Ja. Maar goed, nou toch goed Jereveen hebben. Het wordt toch een beetje een repeterend verhaal, Roelof. Wel kansen creëren, maar net oormatje. Ja, beter dan Volendam, maar een puntje pakken. Beter dan Grace, maar verliezen. En beter dan Twente, maar verliezen. Ja, dan komen we toch bij de expected goals. En dat is de man van de cijfers. Ik ga ze opzocht, jongens. Zo. Jereveen 2,44. FC Twente 1,63. Ja, maar Arjen. Heb ik het net over die lengte? Arjen. 1,63. Zo stel. Dat is wel heel jammer. Hè? Dat is Ja. wel jammer. Nee, maar oké, maar ga verder. Nee, onder de gordel. Nee, maakt niet uit. Ga lekker door, joh. Maar dan stel de vraag aan Lucas. Of hij lekker nog een door. ambitie had om te branden, vervolgens kapste maar. Ik haak maar die zelf zie- weer in. zij- Nee, zij- kom op. Ah, Mij die zien verhaal net vertellen en nou drukste hem ook nog via de groen in. Sorry. Nee, maar het is goed. Ja? Nee, het is goed. Okay, maar ik moet een beetje tempo horen in deze podcast. Ja, dat wel, ja. Dat is altijd belangrijk. Oh, Dus we zijn alweer bij Jereveen. Oh, oké. De ambities van Lucas in de profvoetbal ben je voorlopig in de ijskast. Toch? Zeg ik iets geks? Ja. Maar Maar als ik mijn verhaal mag afmaken, dan... Ja, natuurlijk. Als er Ja, nog een club dankjewel. Nee, maar Als er nog ik een club vind het een mooi antwoord. Dankjewel. Jij bent ook een van de weinige, Roelof ook, die toch wel geprobeerd heeft contact te houden, Ja. ondanks dat ik vorig jaar geen club had. Ja. Dus, Wij hebben wel die warme... nee, maar dat is wel sympathieke mooi. Weet je, empathie. dat uit het oog, uit het hart van de presentator van dienst, dat is... Ik ken je nog een app gestuurd, Doesto, op proefie bij RKC. ja, nee, maar dat jaar daarvoor heel weinig gehoord. Maar goed, dat laten we even... Roelof en ik vielen dus, wij schuiven we verantwoordelijk gewoon van te die schuiven. carrière. Wij wilden hij nog Heel in het mooi. profvoetbal een Dankjewel. kans, Jan. Dankjewel. Maar Linte Dankjewel. Postumus mag bellen als je maar boven de... Hoeveel moet het zijn eigenlijk? 2,5 Appartementje per maand. of huisje? Ja, appartementje sowieso. En Een 2,5, huisje, 3 duizend per minimaal maand. 3 slaapkamers. Ja. En, Wat is die jouw wel. Ben? ja, Ja, dus, die jongens kunnen samen slapen. Op Cyprus hadden we ook een huis met 3 slaapkamers. Liepen de jongens valt wel samen, mee. 2 meiden samen. Dus Zwembad? we zijn er niet zo moeilijk. Landal mag bellen. Mag zeker bellen. Nou. Staat voor alle sponsoring staan we open. Oké, nou, we verwachten je eigenlijk dat de telefoon rood gloeiend is in heel nooit ordering van deze uitsturing. Maar we hebben het dan nou over Jereveen en de expected goal? Ah, Ja. vooruit dan. Ja. We komen er nog wel op terug. Ja, Expected goals. ja. Lees even nu, Roelof. Wat expected goals weer? Nee, ik neem het publiek zo serieus. Ik ging er al van uit dat mensen dus weten wat expected goals zijn. Ja. En die wie een 3 keer heger van Jervin dan het is omdat ik nou weer. Ja, dus- Heger 1,63 om 2,54. Mag ik dit nou uitlezen? Maar goed, niet verder. Ander, mag ik het uitlezen? Geef maar verder. Oké. Tempo. Ik wil het graag weten. Leg het uit. Ze wien heger de expected goals in Volendam, Tjen FC Grace en ik Tjen FC Twente. En ik nou weer, dus het luidt onder het allemaal van de kansen. Daar zit het momenteel in. Ja, En daarom hebben ze een Spitsenprobleem? spitsprobleem. had ze een spitsenprobleem. Nee, dat Delevente wint in de Grace natuurlijk net bij. Of de laatste 10 minuten of zelfs voor die pas in. Hij mist wel 2 echt dikke kansen, vooral die eerste. Ik vind het heel makkelijk, ik kwam een beetje achter hem. Ik heb wel het idee dat het nog wel komt. Alleen nog, ik vind wel altijd, dat gaan we hier volgens mij in de podcast ik wel vaker uit, maar als doelpunten tellen. En nou ja, hij staat een Ringo Meerveld erbij, die maakt het wel een peer. Trensko maakt ik wel een peer, die spielenhouden snijden net in de basis. Brouwers maakt het er wel een peer. Het is net, ik had wel het idee dat er iets bij maat of zo. Maar maak eens nou die zwargen. Mooi. Ja, hebben we ons vaker zo. Ja. Ja. Robin Veldman maakt het hem niet zwargen. Zullen we er even naar luisteren? Even Ik hier? kan me vregen. Maar...
Geen reden voor zorgen nog? Nee. Als jullie ook rustig blijven, dan hebben wij geen zorgen. Hoe ligt het aan ons? Nee, maar dan hebben we het er gewoon niet over. Nou, dat wie wel heel kwaad. Wel duidelijk. Dat is wel heel duidelijk. Maar- Ja, dus, De boodschap is dus, wij moeten ons geen zorgen maken. Lucas, maak jij jou zorgen? Je hebt die hele wedstrijd gezien Ja, zondag. Even aan de scherpe analyse voor jou. Ik heb zeker niet de hele wedstrijd gezien. Maar ik wil wel even zeggen, mede namens Robin Veldman, wat een kutvraag. ja? 3 wedstrijden. Nee, maar dat is toch eigenlijk te vroeg om te zeggen, maak je al zorgen. Nee, daar ben ik met je eens. Maar Maar dat was ook een beetje het einde van... je moet het vragen, snap ik. Nee, maar dat is toch nog te vroeg. Nee, daar ben ik Ja, wel maar met je oké, eens. wacht Weet je, om je nu al zorgen in te de maken. promovendus. Dat is Ja. een teleurstellend resultaat in Volendam. Dan de Waallijke derby. Verliezen van Grains. En dan in FC Twente. Die heeft dan net een doelpunt scoort. En die maakt het voor zijn allereerste doelpunt. En stie je weer maar lege hand. Maar wij dan kijken verder. Dan heet toch een dramatische start. De scorebordjournalistiek is het. Expected goals. Ja, expected goals, die wien wel goed. Nee, maar ik vind dat te Strijk vroeg. is een volle. Nee, maar dat is nu te vroeg om je als zorgen te gaan maken. Ja. Vind ik. Dat vind ik. Oké. Ja, ja, omdat weet je, die, en omdat dat die vind ik statistieken in het voordeel van Jereveen binnen. Dat jou te zo'n dat het probleem net leidt bij het creëren van de kansen. Het fieldspul hebben we al jaren concluderen kennen dat wie de oranje wedstrijd ik hier net zo min. Als je altijd al jaren oors wie, ja, dan hier je zware meidje matten. Het programma wat er nou omkomt is misschien echt net hier in het vaardiel. Want Go Ahead Eagles, Feyenoord uit en dan NEC thuis. ja, precies. Dus dat helpt misschien echt net mij. Als ze verliezen van Go Ahead Eagles, dan komt de druk op. Ja. Want dan haast jouw wedstrijd in je punt. Ik denk dat de druk er al op zit, Jer. Nee, kom Daar op. maak ik stoot ervan. Dat had hij dus, kijk, zo. Wij matten dat dus net van maatje. Dat bepalen we zelf op. Oké, Ringo Meerveld, die kreeg ik een basisplek. Is hij nou een linksboeten of een noem het zien? Noem het zien. Ja, toch? Ja. Ik kies zelf echt het idee van Robin Veldman. Die vindt Meerveld zo'n goede voetballer. Hij maakt kosten wat kost voetballen. En dan zie je we wel een plakje en dan zet ik hem wel linksboeten. Ja, maar dat had hij bij Willem II ook wel spelen. Dus het is net zo dat het een compleet vreemde positie voor hem is. Plus dat middenveld, dat word je met Linde van Overheen Brouwers, word je in principe zo steenlitten. Al het eerste wie net volle reden om dat te verhooien. Dus ik snap wel dat hij dan een plak ziet. Maar je zet Vind toch wel altijd de spelersdeel waar ze het beste renderen. En bij Ringo Meerveld is eigenlijk niet het Valorien. Hij zelf in elk geval ook. Hij wil op die nummer 10 positie. Maar hij had het toch vreed bij het pasmoment ik kon daar uitlijnen. Waarom die Ringo Meerveld... Nou ja, dat leidde niet gewoon naar de wedstrijd uit. Ik meen dat ik ontdij uitlijnen hier. Dat Ringo Meerveld nou nog wel wennen maat onder het nieuwe niveau. Een stapje heger. Toch eventjes onder tempo wennen. Daar toch een hele wedstrijd op het zien. Zijn favoriete positie. Als je dan links staat, dan ben je iets minder in die tempo van de wedstrijd bezig. En kun je die wat langer volhouden. En daarom zet hij hem sowieso in ieder geval de eerste helft op een links boeten. Ja. Maar waarom van Wie de Trensko? redenatie. Ja, dat vond ik verrassend. Ik vond wel Trensko wat in een iets zwakkere fase zitten. Ik vond net heel min beginnen aan de competitie. Ik vond nu de targeting wat min. Hij is wel iemand die inderdaad doelpunten maken en het verschil maken. Dat voelde ik goed in de tweede helft. Scoorde vorige week. Maar ik vind het moeilijk, wat Trensko en Linde, dat ben misschien wel de twee beste voetballers van Jereveen. Nou ja, Meerveld er misschien nou erbij. Maar Linde is ik ietsje weer vast momenteel zoals. Wie minder is de helft. Logische wissel weet ik. Maar normaal gesproken zoiets is het Linde, die stelt de eerste op en de rest bouwt eromheen, bij wijze van spreken. Maar ja, Linde maar het vrezen voor een basisplak. het voordeel tussen aanhalingstekens nou dat Luc Brouwers kost is. Dus dat zal Linde, lik het mij spelen. Op het roterende middenveld zie je dan Meerveld en Van Overheem. En Van Overheem speelt het momenteel echt heel sterk. Dat lijkt het mij eigenlijk de verste man, ik sowieso. Ja. Dus ja. Lucas, hast du wel eens een rode kaart kregen na je ouder in van de wedstrijd? Nee. Nee. Überhaupt wel eens een rode Zelfs kaart? ik niet. Ja, ik heb wel eens een rode kaart gehad. Oh ja? Vertel eens. Ja. Ik zit dus te denken, ik heb eens 2 keer geel wel eens gehad. Ik heb ooit een keer België was een rode kaart gehad voor een opstootje. Wat hier zijn? En, Of dienen? Ja, een beetje duwen trekken en wat iets te agressief duwen trekken. Willen we dat Maar, op het Braziliaanse temperament ja, dan komt het temperament wel eens naar boven. Nee, ik heb ooit nog eens rood gehad met Cambuur tegen Utrecht. Ja, dat was heel ongelukkig. Ik gleed een beetje uit en landde ik op iemands enkel. Ja, dan is dat rood. Ja, dat was nog voor de VAR, maar dat was de scheidsrechter, ooit die Steegstra? Hessel. Ja. Oh. Die stond te gillen in mijn nek. Rood. Oh ja. Die zegt scheidsrechter. Een sneker, hè? Ja. Vaste luisteraar van de sportcast. Dus, Ja, dan weet hij het even. Neem ik hem nog steeds kwalijk. Ja. Maar nee, dus ja, maar ook niet zo heel veel.
Maar Nee. na afloop van de wedstrijd zelfs ik niet, nee. Nee, want Luc Brouwers die kregen Rode een kaart. rode kaart. Kregen in minuut 90 kregen Heerenveen nog een corner. Maar die mochten ze uiteindelijk net meer nemen. En Brouwers weer lelijk en frustreerd. En kregen zijn tweede gele kaart. Terug de gele kaart? Die Nee, tweede? ik vond het echt absolute flauwekul. Zo, de enige nuance die ik erin meidje wil, is dat ik net weet wat Lucas Brouwer zijn had in de scheidsrechter. Lucas Brouwer zei het zelf niks. Maar ik vind, natuurlijk dat zoek ik zeer, dat stap ik wel op. Maar als die beeld niet weer romsjost, dan had ik het idee dat hij niks zei. Hij slaat heel op de groen. Ik denk dat het verstandig is dat we eerst even luisteren naar Lucas Brouwer zijn eigen analyse. Lucas Brouwer? Lucas Brouwer. Ja. Oké, Lucas Brouwer. Wat zeg ik nou? Ik probeer te leren van mijn fouten, maar nu nog in de wedstrijd. Leg eens uit. Nou, vaak laat ik de emotie ook wel zien in de interviews. Die probeer ik nu onder controle te hebben. Alleen nu moet ik het dus blijkbaar nog in de wedstrijd onder controle hebben. Dat is eigenlijk wat ik bedoelde. Maar reken je jezelf dit dan aan? Ja, dit is gewoon dom van mij. Ja. Het zijn de emoties die hoog opliepen. In mijn ogen keer op keer hele rare, domme beslissingen. Ik heb niks gezegd. Niks gezegd. Nee, ik heb oprecht niks gezegd. Hey, Ik sloeg op het veld en ik zei dit. Ik zei, ik scheld hem niet uit. Ik sprak hem eigenlijk niet eens aan. Ik ben hem na de wedstrijd nog een hand komen geven. Het was gewoon puur de emotie, de teleurstelling van dat hij afblies voor met die corner. Dat mag dus niet. Nee, maar dat mag ook niet, want je mag ook niet van 100 meter komen aanrennen. Dus, terwijl je ook niks zegt. Dus het is de regel. En hij heeft gewoon, ik zei net bij NOS, ik denk dat het oprecht de enige goede keuze, goede beslissing is die hij heeft gemaakt deze wedstrijd. Ja, dat zei Lucas Brouwer. Wat voest je van zijn reactie? Je probeert hem wel even te prikkelen, hè? Ja, mooi. je- Ja, je probeert een paar keer te lachen ik tijdens moet het lachen interview. om... ja. Nee, maar Waarom dan? Nee, je probeert hem te prikkelen. Je probeert toch nog even een beetje uit te lokken. Eigenlijk, je wilde heel graag weten wat hij precies had gezegd. Of tenminste, Nou ja, of hoe hij het echt ja, maar bedoeld ja, heeft. Alleen, dat gaat hij natuurlijk niet zeggen. Want, Nou ja, maar zeg dat dan. Zeg dan als Nee, maar als je- dat zo is, waarom Ja, nee, maar moet je je weet vraag ook- wel stellen? nee, maar daarom zeg ik vond het mooi. Ik vind het mooi dat je het probeerde. Maar je weet ook, dat voor hem is dat vervelend. Want als hij alles gaat zeggen wat hij op dat moment voelt, ja, dan krijgt hij gewoon een paar wedstrijden schorsing. En ik begrijp hem wel. Kijk, een scheidsrechter moet toch ook een beetje aanvoelen. Kijk, het is niet de derde minuut dat je even nog moet laten weten van dit pik ik niet. Nee, maar daarom is Hichler een topskiertruchter in Nederland. Want die viel zo'n net on. En de maar- skiertruchters in Nederland die dat wel onvieren. Nee, maar ik vind hier voor een tweede gele kaart nog gaat geven. Ja. Ja, dat is Ja, inderdaad als kinderachtig. Als Vind ik de ook KNVB vervelend. nou gewoon een kerel is, dan zeggen ze van we draaien dit gewoon weer terug. En dat kan niet, want het is een tweede gele kaart. De gele kaart draaien ze nooit terug. Aan de andere kant, Maar zijn Tjoh, probleem ik is vind ook, hè, het het zo is nu, slecht. Hichler had natuurlijk wel een punt. Want de blessure die het wie al 2 minuten voorbij. En 2 minuten het spul net stil vanwege die goal. Alleen nog het Wie is moment dit, wie is dit nou echt serieus? Het moment wie natuurlijk heel dom. Hij hield al bij die ingooi daarvoor. Dus dat die er was al het- afluitje maakt. Doof is het een goede keuze dat Hichler die kon het naam lid? Ja, vond ik. Ik vond dat hij vond het hij echt hier kansloos. hij hier beter oplossen had, namelijk bij die ingooi. Het is net handig, maar ja, puur regeltechnisch het die gelijk. Er waren 4 minuten blessuretijd. ja, dat Op klopt. dat moment ziet we al een minuut zo'n 90. Ja. Ja, dat Heerenveen dan nog... We mochten al langer trog in, 2 minuten langer. Logisch, want het spul het even stil Precies, vanwege maar dat- de goal. maar dat ook maar FC geen 2 minuten. Zeker net. En FC Twente is natuurlijk onder het traineren en die gaat lezen. En daar heeft natuurlijk die prupper voor. Maar ik snap dat Roelof is toch een fan regels, van Heerenveen. ja, dat hij regels, baalt dat die regels. corner net meer naam. Ah, Daar ja, is de gooi- trommel weer mooi. Gooi het daarop. Maar ik vind het echt een kansloze beslissing. Ik vind het echt... Waarom? Ik hoor op het algemeen net zo van scheidsrechters afvakkelen. Maar nou wel even. Ik beslissingen op basis van het moment dat ze pakken. En die kan ik foute beslissingen nemen. Ik Hichler. Maar Ian, ik vond Hichler sowieso al een hele minderwestie fluiten. Echt irritant. Allemaal lietse foutjes dat ik... Just het nou net goed. Maar goed, ook dat kan gebeuren. Maar als je je niet aanvoelt aan het einde van de wedstrijd... dat er nog een corner komt... en dat je dan afluit je op dat moment... en formeel, volgens de regels... Oké, tijd is tijd. Afluiten. Nou, einde discussie. Einde discussie. Punt, dat is Einde discussie. Ja, En hij weet dat... jullie zijn ook van de regels zijn regels. Ja. Oh, Ja, voor meer regels. een hekel aan ook. Ja, daar heb je regels voor maken. Ja, de regels zijn regels, Ja, voor meer regels, zodat je net de discussie houdt, Nee, maar dan joh, je eerst moet de nog wedstrijd de discussie. aanvoelen. Een goede scheidsrechter voelt de wedstrijd aan. En die doet 2 dingen fout. 1, hij had die corner gewoon moeten laten nemen. Dat doen 99 van de 100 scheidsrechters doen dat. En als je gevoel is geen hebt, regel. Is als geen je- regel. Als je gevoel hebt voor de wedstrijd, dan doe je dat. 2, als je zo'n shitbeslissing neemt, dan komt er een aanvoerder ook nog op je af die Dat ben ik Nee, maar daar- niet. daar hebben we door die- Daar hebben we enigszins door die- emotioneel is. Daar ben je Maar door die- blijkbaar ook nog ineens niet echt zegt, weet je, iets over je moeder of weet ik veel wat. Hij doet niks.
En maar daar hebben we het door is. Het gaat door die corner. Stel je voor, hè. Hichler hier die corner wil doen. Stel je voor, hè. Hij jouwt die corner wel. En Heerenveen scoort. Wat denk je dat, wat voor lading ellende je dan door hem heen kregen hier? Dat wel mij valt. Nou, je hebt FC Twente hier er alle begrip voor. De scheidsrechter, ja, dat denk ik oprecht. Omdat 99 van de 100 keer die corner gelaten wij laten worden. zitten Sijs hier maar Roelof aan tafel. Een van zijn minder sterke punten is dat hij zijn ongelijk, wat hij dat vindt, nooit aan zal. Dus hij zal nooit zeggen dat Nee, hij maar- gelijk had. Zal ik je wat vertellen, Andor? Zal ik je wat vertellen? Nee, Wieke, rectificatie. Lucas, Nee. wat is het? Had die corner moeten laten nemen. Ik ben team Roelof in de zin dat hij die corner had moeten laten nemen. Maar uiteindelijk was het te laat. Als hij hem daarvoor had afgefloten, was er niks aan de hand geweest. Want dan was ook iedereen het mee eens geweest. Dat Precies. hij heeft al te lang laten Maar doorspelen. dat is de situatie toch niet? De situatie is, als daar heb je gelijk in. maar Ander als de ook. corner Alleen, wordt, dan vind ik ook. Ik zou ook boos nou ja, zijn. maar dat is de situatie Ik waar we het snap, over hebben. maar ik snap nu snappen jullie het opeens. Nee. Nu zegt we hebben nou even nu praten. Lucas Brouwer die zegt opeens dat ik snap de het mee eens is. Ik snap de frustratie bij Lucas Brouwer. Ik. Ja, maar regels zijn regels. Jongens, dan de 0 hier. Oh ja, dat is die Luc Brouwer. Dat is die Luc Brouwer. Dat klopt net. Nee, ik Maar rek we hebben nog het. oppassen in de montage. Maar goed, dan Dennis Hichler moet ook geschorst worden. de 0-1 van Daan Rots. Doos zei dus van, het is geen blunder van Andries Noppert. Maar hij zei, lees ook maar even nu waarom ik dat is. Nou, als je Roelof die heeft een soort systeem met kwalificaties van flaters. Ja. Blunder is echt gewoon het meest slimme. Dat Het is een Grains wie een blunder. Geen Grains wie een blunder. Maar daar is dus echt, nou ja, een flater. Dat is een Friese vertaling van blunder. Ja, maar dan krijg je iets minder. Nee, daar is de blunder. En in het Nederlands heb je Flater is een fout. Ja, een fout. Een fout. Ja, en ik denk dat Roelof... Ja, dit zit een beetje tussen, hij had hem kunnen hebben en een fout in. Ja, Oké. Nou, het is wel heel grappig, want Ja. in het Skoft Ja. hebben we daar een discussie over. Want ik wie daar met Mark van Rijswijk van ESPN, Jan Vincent van Zuiden van de NOS en ik Frank Wielaert. En we winnen er eigenlijk al je Wallouriens. Het is net echt een fout, nee. maar een goede keeper. Nee, het wie net echt een blunder. Nou ja, maar echt net een fout. Eigenlijk, we vonden het geen fout, maar een goede keeper hier misschien wel hoorn. Maar ja, dat is het hele punt bij Andries Noppert. Andries Noppert is op dit stuit net een hele goede keeper. Maar toen kwam Tijmen van Wissing, collega van RTV Oost en ik van ESPN. En die komt binnen en die zei, nee, mega blunder. Ja. Mega blunder. Dan heb je er stellen voor hoe het joeg, hè. Tijmen neemt nooit heel bot stelling in. Nee, Hij is zei, altijd heel genuanceerd. Ja, een goede keeper hier hem hoorn, wie een slapskot van die Bruns. En, maar goed. Rots. Ja, van Rots. En toen zei Andries Noppert van... Andries Noppert is een uitstekende keeper, zei Tijmen. Is een uitstekende keeper. En toen zei Frank Wielaert, nou oké, maar stel je voor, Oenestal je het fot. Maar FC Twente dan Noppert op Helly? Nee, natuurlijk niet. Dat voelde hij dan ook weer net. Nou ja, einde discussie. Ja, einde discussie. Maar ik vind eigenlijk, wat Visto? Ik vind er geen blunder. Geen blunder. Nee. Wie won van Boet? De 16 Wel een meter. fout? Ja, oké, maar als dan elke bal buiten de 16 meter die erin gaat, is het toch geen blunder? Ik vind ook geen fout. Nee, vind ik niet. Ik weet, in het systeem van Roelof, hoe zou het ze dan kwalificeren? Een systeem van Hij had het- semi-flaat. Maar, Semi-flaat. ah, mooi. Nee, ik vind dit... het is eigenlijk een slap schot in die zin. Hij was niet Maar heel goed, hij hard. zat- nee, maar hij zat Wel geplaatst. wel goed geplaatst. Ja, weet je, Feit is wel, het helpt net dat we het er nou alweer hoe haast. Nee, maar dat komt... Nee, dat omdat, logisch. maar dat komt doordat wat er vorige week Ja. is gebeurd. Oké, dat is gewoon... Dat is een blunder. Volendam hier die ik Dat al is een een momentje. blunder. Dat stinkt. Ja, maar weet je wat het ook is? Nu wordt iedere goal die gemaakt wordt... Onder bij een Noppert vergrootglas. Ja. binnen gaat, wordt Ja. uitgemeten. Ja. En wordt breed uitgemeten. Terwijl als dit inderdaad bij welke andere keeper in de Eredivisie dan ook gebeurt. Ja, kan gebeuren. En je hebt het er niet over. Nee. Dus ik vind het ook wat te makkelijk om te zeggen. Dus hier aan tafel... Ik vind het geen fout. Ik vind het geen blunder. Dus als hier aan tafel, wij als de fjouwer ambassadeurs van team Andries Noppert, wij zeggen ze alle fjouwer, geen flater. Klopt. Geen flater. Roelof, dat denk nog even, nou ja, het is Nee. een eigen systeem, maar Nee. geen flater. Nee. Oké, helder. Cambuur komt juni in actie, in Jong AZ. Nou, Hey, ja, dat is een mooi affiche. ja. Ja, toch? Ik heb mijn naam er gelijk opzet. Toen ik kiezen koer van je wedstrijden, ja, het is er ook dan. Maar moeten we... En nou, je auto staat nog vol, hè? Helaas. Ja, dat is jammer. Roelof en ik wilden graag... Ja, je jullie auto, wilden- je auto nee, staat bij vol, de zei je, Womer. dus dan... Ja, ja, terecht. sla hem Zin even in, over. hè? Ja, nee, dan... Maar dan vanavond sla hem wel even over. voetjes op tafel en live kijken. Ja, 100%. Bij de Wormer maandagavond. Ik snap het, Lucas. 100%. Ja. nee, niet hè. Dat is juist eigenlijk amper voetbal. Weinig. Ja. Samenvatting probeer ik te kijken. Maar Dus een keer een hele finale van het Nederlands elftal.
Dan wel? Nee, dan wel. Voor de gezelligheid en de sfeer. Met een biertje, Heerenveense witte Boys balletje. 2. In de kantine bij Heerenveense Boys Jeff. 2. Gezellig. Dan wel. Dan wel. Een Dan hapje moeten we toch inderdaad. hoe het Nederlands elftal hebben, even heel kwart. Max Meerdink, we moeten aan zich net verbaasd op zijn dat hij Max Meerdink als in de spits zit, zeker bij Jong AZ. Nou, ik denk het net. Ik denk Nee? net dat ze daar risico mee nemen met het eerste van AZ. Want iemand natuurlijk toont die weer Tchinlevski Sofia. Dus dat denk ik net. Maar Maar die speler natuurlijk zit vaak op de bank. En misschien wordt hij toch alweer wat minuten mooitje. ja, maar die krijgt hij bij het eerste. Ik wil tussen een Kwakman zal spelen en die Dijkstra zal spelen. Dus er zit wel wat van IMI dan, maar net. Ik denk Meerdink net. Maar goed, Oké. als deze podcast uitgestuurd wordt, dan minder opstelling bekend, zoals Tjens dit Meerdink erin. Ja. Al heel weer achterhellen. Nou, Meerdink is spits en fit. Cambuur had ook een spits, maar die is net fit. Nee, Nicolas Binder. klopt. En wie is er bij de laatste training? Wist wat hij zei? Ik ben er net. Ik ben er net. Nee, iemand heeft er inderdaad net. Nee, lest van zien bopperskonk bovenbeen. Ja. Dus die zullen na elke dag net mij dan. Dan zoen je ze van als de eerste spits net fit is, dan stel je je tweede spits op. Ja, maar dat kan u net. Nee? Nee. Kian Visser, die... Ja, de vernims die is nog net zo vier dat hij in de basis beginnen kan. Die moet natuurlijk de stap nog maatje. Die moet nog naar dat niveau tak groeien. Plus, als je Kian Visser inbrengen, dan gebeurt er wat. Dat hebben we de andere wedstrijden Schenken. Dus dat is eigenlijk een wapen wat Henk de Jong achter de haan horen wil. Jort van der Zanden is nog net fit genoeg, kan nog net beginnen. Dus ik denk... Maar wel invallen. Kan wel invallen. Ja, dus zit wel bij de selectie. Kan in debuutmaatje. Ik denk dat Balk of Rulke in de spits zit. En ik verwacht je dat Joram van der Veen zijn basisdebuut maakt. Als boetenspeler. Als boetenspeler. Ja, de Snitser die had in de Tarrie ook al aardig wat spelen. Die voelt zijn Dordrecht in. Rosmoed, dan denk ik. Toch? Of, Ja, daar ben ik nou, nog net... en die oor, hoe heet die ook alweer? Geurstrand. Oh ja, die. Ja. Geurstrand. Die speelt al linkspoets. Normaal speelt ze wel, maar misschien dat ze daar wat die roleren. Want Van der Veen zijn beste positie is in principe ook linksboeten. Ja, daarom. En Geurstrand kan misschien ook op de rugsboeten. Maar wat vind je daarvan? Dat als je een spits hebt, is geblesseerd, geschorst, Ja. bakt er niks van. En je hebt een tweede spits. Moet je die dan laten spelen of niet? Nou, in principe wel. Maar ik snap ook het verhaal. Wat Kian Visser komt van Hakkemanse Boys. Die maakt echt nog onjekje Lucas, bij jij dit vindt niveau. Dus, Nee, ik ben... ik snap wat je bedoelt, maar... Balk het voor hier en Jelly in de spits stonden. Rulke in de spits. Dat ben jongens die het channel Jij vindt het gewoon een belachelijke keuze van Henk de Jong. Nou ja, belachelijk. Ik weet het niet, hè. Ik zie ze niet Ik trainen. er wel even uit. Maar ik vind wel... Nee, maar ik vind... Zou ik zelf vinden, als ik tweede spits ben, of tweede keeper, wat dan ook, en... Hè, dat is gewoon kut. Dat voelt slecht als je dan... Voelt als een motie van wantrouwen. Ja, nee, maar daarom. En ik snap... Kijk, het verhaal daarachter snap ik. Maar ik denk, met alle respect, hè, maar zo groot is het verschil ook weer niet. Als je een hele, Dus een Hakemasse als je een Boys hele en- voorbereiding hebt meegedaan bij Cambuur. Ja, maar de had hij bijvoorbeeld al een week mist. Omdat hij zijn lichaam wennen moest om het elke dag trainen. Maar, Dus maar een weekje, anderhalve week. Je bent wel 6, 7 weken ver nu. Maar net elke dien is zo oortraind als die, hè, Lucas? nee. Nee, maar dat betrekt niet op mezelf. Maar dat kan, hij kan echt wel 60 minuten spelen. En Jort Tuurlijk, van het kan wel. der Sande die kan 30 minuten spelen. het ken ik wel. dat alleen dat zou ik, persoonlijk zou ik zeggen, stel die jongen gewoon op, geef hem de kans. Ja. En Nou, als, dat is en als hij, en de helft, als hij in de rust, dan kun je het altijd nog anders doen. Maar goed, ja, wat ik zeg, ik weet ook niet hoe die traint. En misschien heeft hij echt wel moeite om aan te haken of qua intensiteit. Maar het verhaal van Henk de Jong is meer dat hij een extra wapen achter de hoorn horen wil, begreep ik wel. Echt dat. Ja, een combinatie inderdaad van dat wapen. Als ze achter de hand achterstingen, en- dan dat je dan nog een stormrammer in gooien kunnen om toch nog de liekmakker of de winst te forceren. Maar ja, Dat vind ik dan weer minder reden. Zou ik zeggen, ja, laat die jongen. Maar goed, dat is het als je 3-0 voor staat, heb je hem ook niet nodig. Snap je? nou, dat is het verhaal naar Boetenta. Maar ja, Henk de Jong zit natuurlijk net zeggen, Kian Visser is nog net goed genoeg. Nee, maar daarom zeg ik dat snap. Dus daar kan ik niet helemaal over oordelen. Maar ik zou het wel. In Als eerste instantie van de buitenaf zou ik zeggen van stel die jongen lekker op. Eerst van een week een keer mij, de training van Cambuur. Want de kist dan Joen helaas net mij, omdat mijn auto vol zit. Maar dan kist van een week even een keer gaan we gezellig naar de training. Gaan we doen. Ik weet niet of het deze week lukt. Kom binnenkort gaan we eens trainen. Even bellen met de gemeente Heerenveen of het Ja, dat is. ja, nee, dat komt wel goed. Cambuur trainen net jongens, hè? Dat wist. Ambtenaar, hè? 9 tot Ambtenaar. 5. Matthias Narti, die doch net mooi, die Nee. heeft de koffers al inpakt, die gaat naar Zweden. Weet wie die club nou eindelijk al eens een keer? Hij zit al in Zweden. Hij zelfs. zit al in Zweden. Als het goed is hij medisch keurd. En zal Joert of Moon bekend maatje dat de transfer toe gaat. Maar weten we nou eindelijk die club?
Heeft hij het van primeurtje? Is het een primeur? Ja, een primeurtje. Dat kan be watchen, hij heeft de primeur. Nou, dat is... Het is, hou je vast. Ja? Goeie uitspraak. Jullie kennen het allemaal. Sirius. Sirius. Ja. Ja, dat is de club van. Nou, Oud-verdediger van Heerenveen. Een Zweed. Peter Hansson. Juist. Sirius. Ja, Heerenveen Oh. had ik een Giverdruk gebouwd, mooi. Het kind dat hij heel bot Die is FK. brandde binnen mij scouten, data. En dat ze zo bij Nati uitkwam binnen. En dat hij de stap maakt dus naar de Zweedse Allsvenskan. Mooi. Ja, Het heegste niveau in Zweden. Trouwens, Sirius. Daar ga ik nog net op gestudeerd. Ze staan krek boven de degradatiestreep. Dus het is net een topclub. Maar het is wat het heegste niveau. Dus op hem zelfs wel een promotie. ja, en hij gaat dan voort. Een middenvelder. Komt direct weer een vervanger voor Narti? In principe net. Net. In principe is dit de selectie waar Henk de Jong mij werkje maakt. Mits er nog in voor het maar dat kan Henk de Jong volle beter zelfs vertellen. Let de Majere dan. Henk de Jong. Als er nou wat oors gebeurt, dan is er wel wat mogelijk. Maar verder is er niks mogelijk. Hè. Eventuele opbrengst van Narti, dat maakt gewoon naar de club. Dat is nodig. Hè. De club had dus al goed geholpen, hè, met een aantal spelers te halen. Dus daar mag ik verder net op zeuren. En dan gaan we daar lekker mee aan de slag. Het hè? Ja, het is net zo, daar staan er nog spelers bij. Dit is prima, je kiest er goed maar werkje. Ja, maar we kennen van alles willen, maar het net mogelijk is het net mogelijk. Ja, dus wacht je dus. Ja, ik denk zelf eigenlijk dat Balk nog wel voortgeeft in die laatste weken van de transferperiode. Dus in dat geval komt Cambuur nog wel in actie, zoals Henk de Jong zei. Welke club heeft interesse voor Balk? Dat weet ik net, maar de wist hoe het gaat in zijn laatste weken van de transferperiode. Hij gaat wel weg. Nou, dat denk ik wel, ja. Ja. Wist je meer? Nee, ik ben benieuwd. Nee, Voor die cynisme. nee, maar wat voor... waar zit je aan te denken? Het zelf wil je het liefst naar het boetelaan. Nee? Eredivisie sluit ik ook net uit. Pek Maar- Zwolle bijvoorbeeld. Nou ja, de wist hoe het gaat. Nou is Pek Zwolle misschien een minder goed voorbeeld, maar clubs die het heel min on het seizoen begonnen binnen. Heracles. Heracles, Heerenveen. Net dat die voor bal komen zullen, maar die gaan in die laatste weken. Mag je hem nou- Ik denk, Roelof gaat nu inbreken, maar je corrigeert jezelf. Hey, Ja, joh. vind ik mooi. Die binnen al wat in paniek. Want ja, de eerste 3 of jouw wedstrijden, geen wedstrijd woen. Die clubs binnen genoeg, ik in het boetelaan. Nou ja, die gaan dan om haar een hinnesje. Die gaan dan op jacht naar spelers. En dus just altijd in zijn laatste weken van de Ik transferperiode. maak die onderbreken. Oh, nou. Ja, het is weer tijd voor jongens. Zo. De mystery guest. Kom maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat wie net de beleidsmedewerker van de gemeente Heerenveen, maar dat wie de medewerker van Omroep Friesland. En wij moeten nou, en wat voor die, en wij moeten nou rieden wat er onder de telefoon is. We stellen vragen en die willen dan alleen nog maar ja of maar nee beantwoorden. Zal ik beginnen, jongens? Zal ik beginnen voor de keer? Hebben wij een primeur? Is het dan eindelijk zover? Hebben wij een vrouw onder de lijn? Nee. Nee. Lucas. Voetbal je of heb je gevoetbald? Ja. Ja. Heeft u een verleden bij SC Heerenveen? Ja. Hij jou al eens een keer vaker te gast west in de podcast? Ja. Ja. Freur van de show, maar we toch wel nemen. Freur van de Zijn show. namen komt geregeld voorbij. Met een zwaardere stem. Ja, maar dat is voor. Oh ja? Hij is, Ja, hij is, Sinterklaas. hij is gek op aaien. Oh, dit is die keeper uit Zweden. Hoe heet die ook weer? Van Jan de Boer! Jan de Boer. Nou, heel goed. Ja, Jan de Boer. Ja, Uit Noorwegen inderdaad. de keeper uit Noorwegen. Ja. Ja, Zijn namen komt vaak voorbij. Hè? zekers. Ja. Dag Jan. Hi. Hey jongen, hoe gaat het? Ja, gaat goed. Gaat Mooi. goed. Want jullie hebben dit weekend ook weer Gisteren voetballen. gevoetbald, maar ja, 2-2 was, dat was minder. Want we hebben de punten wel nodig voor directe handhaving. Maar persoonlijk gaat het goed. Oké, wie dat 2 blunders of 2 flaters? 2 wereldgoals. Maar Jan, je hebt 2 zindoelpunten gekregen. Dan kan een keeper toch net tevreden wezen. Of binnen oren ding wees er wat tevreden hoe bist. Nee, eens. Maar ja, voor de rest gewoon goed gespeeld. En ja, voor de rest gewoon tevreden met hoe het leven gaat. Dus daarin goed. En tevreden dat je hem weer scoort, want dat wie Evelien? Ja, dat was nu volgens mij 4 wedstrijden geleden. En ja, als je punten moet gaan sprokkelen en je scoort niet, dan wordt het natuurlijk wel een lastig verhaal.
Hij heeft een speeltje in Stromgotset. Hoe spreekt dat uit? Stromgotset. Ja, je komt aardig in de buurt. En daar speelt het Farzi. Daar had Jereveen wel interesse voor hoor. Voel die daar je op? Nee, niet bijzonder moet ik eerlijk zeggen. Zet waar Het een is geen streep door. Kalsbeek. Bedankt. Ja. Hij had echt speelt in Sarpsborg. Wist waar hij speelt? Ja, Daniel Karlsbak. ja. Die komt trouwens Joen in actie, hè? Daniel Karlsbak. Oh, de Hest was jongen voor de Karlsbak-index. Zeker, maar ja, die komt jou net in actie, want die maakt Joen pas voetballen. En ik heb ook even Joen naar Johnny Jansen, Johnny en Ronnie, die bellen weg regelmatig uit Bali, maar die hebben ook weer een pak slaag gekregen. Die van 4-12 verlen van Surabaya. Ja. Dat mag wat van Jan de Boer, hè? Uit. Of thuis. Ja, uit. Altijd lastig. Maar die speelt het bij... Je zit wel boven de degradatiestreep. Tredje in de Jorrik. Correct. Ja. Dus als Kalsbeek vanavond even scoort, dan staan wij er weer een stuk beter voor. Oh, ja. Gisteren uitlezen, Jan, hoe kan het nou? Want wij begrijpen er niks van dat Daniel Karlsbak der haast topscorer is van de elite-serieën. Nou, ze geven hier, moet ik eerlijk zeggen, wel heel makkelijk penalties. Dus misschien dat dat meespeelt. En ik hoorde dat hij geheimwee had en dat hij graag terug naar Noorwegen wou. Dus misschien dat dat meespeelt voor hem. Ja, en hoe is het dan met jij? Want ja, dan komt natuurlijk uit Friesland en dan zit er helemaal in Noorwegen. Heeft toch wel eens lijst van heimwee? Nee, tot nu toe gaat het goed. We hebben wel straks na volgende week zaterdag weer een break. Dus dan ga ik even terug naar huis. Dus dan kan je even iedereen zien. Even bij VV Sleert een traintje kijken. En dan kan je er weer tegenaan voor de laatste 10 wedstrijden. Ja, VV Sleert. Zit hij trouwens in dezelfde competitie als Jereveense Boys? Nee, eentje lager. Eentje lager. Hoe doet dat, Jan? Want dan is het al een beetje keepertrainer op afstand bij Sleert. Ja, tot nu toe is het heel weinig. Maar ik probeer ze wel te volgen. En als ik terug ben, wedstrijdjes te kijken. Dus dat is wel leuk om met iedereen contact te houden. Ja. Wat gebeurt er alweer op achtergroen? Ze is die in de klaarkamer. Ja, de rest van het team komt binnen. Want ze zijn hier alles aan het verbouwen. Dus vandaar dat je mensen hoorde timmeren. En nu komen er een groep Denen binnen. Oh ja, die zijn altijd lawaaimakers. Luidruchtig. Ja, wanneer kom je weer in actie? Volgende week zaterdag tegen Vålerenga. Vålerenga. Topclub, hè? Topclub. Hij moet zien mooie club. Beurden spelen, want die had Champions League hellen zelfs, hè? Of bijna. Ja, dat was mijn eerste wedstrijd die we speelden. We hebben 1-0 verloren thuis. En we spelen de laatste wedstrijd, of de ene laatste wedstrijd van de competitie tegen hun uit. Wie dat die eerste wedstrijd toen ze die 120 aaien kregen, dat is man of the match. Ja, dat was die wedstrijd. Ja. Ben die al op, die aaien? Ja, die zijn op, ja. Oké. Nou, we horen die in de gaten zo. Nog één dingetje. Ook nog één ding. Snijden spelen echt 2 oude clubs van Jans in elkaar. Nou. Cambuur en VVV. Oh ja. Volgens het wat, Jan, wat verwacht is voor Snijn? Ik denk Cambuur gaat winnen. Maar voor de rest bij VVV is bijna iedereen weg. Dus ik spreek eigenlijk weinig jongens nog. Bij Cambuur dan nog een paar, zoals Balk. Maar ik denk dat Cambuur gaat winnen. Ja, wat wordt er naar je club van Balk? Dat wist je dan. Nee, zoveel spreek ik hem helaas niet. Jammer. Nou goed, we horen die net wel in de gaten, Jan. Ja, en als er weer Aaien winst, dan bellen we weer. Helemaal goed. Oké, Jan de Boer, jongens. Hoi. Hoi. Nou, toch even leuk. Mystery Guest uit Noorwegen. Ja, nou, ik denk, we nemen hem altijd hoe de Daniel Karlsbak. Ja, en ik zie het vregen we moet maar Jan. Ik zal even zien in dat Lucas Brouwer hier aan tafel zit. Maar oké, dat is dan ook wel. Precies. Nou, ja. Een beetje jammer. Maar Ik heb trouwens een andere index nog. Nou. De Dimitris Rallies index. Ah. Toch ook al 2 doelpuntjes in 7 wedstrijden. Bij Jagiellonië Blikvak. Begint toch net voor elke oud-speler van Jereveen nou zien hoe die in Nederland doet? Oké, Nee, toch? Sorry, dan is het niet een succesvol publiekje dan. Nee. goed item. Goed item. En next. En we gaan door. Want er is een heel soort trainers hoorn. Dwight Lodewegen is natuurlijk hoorn bij Cambuur. Henk de Jong. Foppe de Haan is nog hoorn. Dwight Lodewegen is trouwens echt bij Jereveen. Wat is nou eigenlijk die allerbeste trainer? Waar heeft goede herinneringen hoorn? Ik heb een hele mooie tijd gehad in België. Mijn trainer, toen ik kwam, was Dennis van Wijk. Kerel van Willem II? Ja. Nederlander ook, hè? Ja, dat is een Nederlander. Maar dat is een Amsterdammer. Die paste niet bij die Belgen. Tenminste niet bij die cultuur die ze wilden dat er ging heersen. Ja, dat botste te veel. Die is toen na 3 wedstrijden ontslagen. Toen kwam Wouter Franke. En dat vond ik echt, qua trainer was hij echt goed. Echt een duidelijk spelplan. Echt, vond ik top. En als mens ook. Dus daar heb ik eigenlijk de beste herinnering aan. Daar heb ik ook langs mee samengewerkt. 4 jaar eigenlijk bijna.
Maar hebben ze in België dan betere trainers als in Nederland? Nee, dat wil ik niet zeggen. Maar anders. Hij was assistent-trainer bij Kortrijk volgens mij. Hij had echt vanuit de amateurreeks, hij heeft wel zelf altijd gevoetbald, het hoogste niveau in België. En vanuit de amateurreeks is hij langzaam opgegroeid als trainer. En toen kwam hij bij ons eigenlijk. Nou goed, Mechelen was net gedegradeerd. Nou, best wel veel druk, 3 wedstrijden. Volgens mij hadden 2 punten, 3 wedstrijden. Terwijl eigenlijk toch gedoodverfde titelkandidaat waren. Dus hij kreeg best wel wat druk. En vanaf het begin ging het lopen. En daarna is hij naar Genk gegaan. Gent zit nu bij Sint-Truiden. Roelof zit op Google. Ja, dus ik ben het interessante informatie om voor u te delen. Nee, net echt. Nee? Dat doe ik gewoon heel wat oors. Nee, ik vond dat als mens ook een toptrainer toen hij kwam eigenlijk. Was net bij ons de drieling geboren. En dus toen had ik al, die eerste wedstrijd heb ik nog gespeeld. Die andere 2 wedstrijden heb ik gemist toen. In verband met die vroeggeboorte van de kinderen. En eigenlijk vanaf het moment, de eerste keer dat ik hem sprak, hij belde toen eigenlijk van, ik ben een nieuwe trainer, sowieso. Nou, kijk maar wanneer het voor jou uitkomt, wanneer je wil komen trainen. En zonder dat ik wist wie die was, zonder dat hij mij kende. En vanaf dat moment eigenlijk gewoon een hele goede band gehad. Dus als er iets was, je kon voor alles bij hem terecht. Als mens top en als trainer. Maar heeft u dan misschien in België, want hij is in Spanje voetballen en in Nederland. Heeft in België misschien wel die mooiste tiert hoor? Ja. Nou, qua voetbal zeker. Ik denk, en ook... Bij Mechelen, hebben we het op de kazerne. Ja. Bekerfinale, wie dient hechtepunt? Dat was voor mij persoonlijk was het een hoogtepunt. De mooiste prijs die ik heb gepakt. Maar ook in alles, de hele sfeer in zo'n stadion, wat rondom zo'n bekerfinale hangt. Dat lelijke Koning Boudewijnstadion. Dan is het... ik weet niet, het is heel raar, want het is lelijk. De dag voor de finale train je daar dan. Ja, dan is het lelijk. Het is ook vrij oud van binnen, de smalle gangetjes. En je loopt die Sintelbaan eromheen. Denk, je ziet het nog niet zo gebeuren dat het daar een bekerfinale gespeeld wordt. Maar als je dan die dag erna naar het stadion toe rijdt, je ziet dan inderdaad echt zoveel mensen al op straat in de clubkleuren. En je komt het veld op voor die warming-up. En dan zie je echt 25.000 Mechelen supporters, rood-geel. 25.000 blauw-wit Gent. Ja, dan is het echt ineens... Ja, dan is het echt een arena. Ja, en als je eigenlijk nog winnen natuurlijk. Als je eigenlijk nog winnen, dan is het helemaal mooi. Tegen alle verwachtingen in eigenlijk. Ja, niemand... Wouter Frank was toen ook trainer? Ja. En nu trainer van Sint-Truiden? Ja. Staan er 5 wedstrijden bovenaan. Oh, dat heeft even opzocht. Niet schrikt. Linksbuiten? Ja. Sebaoui. Ja. Kijk eens aan. Jongens, een aantal sjoggersvragen hebben we binnengekregen. De eerste is eventjes, wat is er mis met de opbouw bij SC Heerenveen? Vindt deze meneer. Roelof, wist u dat? Ik denk dat hij vindt dat de opbouw wat stroperig is. Slordig vooral. Slordig? Dus de passes te volle. Ik ken die cijfers net. Maar ik denk dat de volle bal naar de komt, dat hij dat bedoelt. Vooral als het ook gebeurt dat hij in de eerste helft te volle. Ja. Hij zei het echt van, is Mbuyamba van Volendam net een betere verdediger als Hopland en Kersten? Maasie Willemsen heb ik nog. Ja, Maas Willemsen moet nog wel een beetje wennen. Hè? Dus ik vind dat wel een goede voetballer. Maar die moet echt nog wennen aan intensiteit. En die komt natuurlijk bij de UTKKD, bij de Graafschap. Ja. Dat was natuurlijk ook wel gewoon bij Cambuur als centrale verdediger voetballen. Klopt. Wat was toch hiermee zitten? Geen idee. Oh. Nee, ja, de opbouw van... Robin Veldman mag bellen. Ja, absoluut. Nee, ja, ik moet Robin nog... Ik kwam hem vorige week, 2 weken geleden tegen. Koffietje drinken in Heerenveen, kwam ik hem tegen. Dus ik had gezegd dat ik hem nog zou bellen. Bij deze moet ik nog doen. Bedankt voor het herinneren. Ja, zeker. Maar, en waarom moet jij nee, absoluut. Bellen? Ik denk eigenlijk dat Robin Veldman nooit deze uitzending met die bellen had. Dat mag ook. Mag ik hem van vliegtuigstand halen? Als hij nu aan het kijken is. 2 telefoons. Hij mag op 1 van beide bellen. Ook op allebei. Nee, heb ik inderdaad nog gespeeld. Ja, klopt. Maar vinden wij echt dat de opbouw van achteruit bij Heerenveen dat het wat iets meer tempo in mooi? Ja. En ik vind het vooral slordig. Onthoud dat. Het is te vaak te volle foutjes in die zin. En Van Overheem is redelijk balvast wat dat betreft. Maar Hopland had natuurlijk aan het einde van het vorige seizoen weer die wel op. Die had nou wel weer een stap maken. Kerstering dan net meer begonnen. Maar zoals Mbuyamba, ik vind Mbuyamba wel echt een enorme... Maar goed, er komt geen centrale verdediger meer bij. Nee, helder. Alleen als een pareltje, een buitenkantje komt, dan komt er nog een buitenspeler. De zogenaamde buitenkantjes. Dan heb ik nog een vraag, die is voor die, Andor. Johannes is dit. Johannes, die wil weten, als het ooit nog eens een keer goed komt tussen Pieter Kooi en de Piekenboer.
Het zou voor Cambuur beter wezen van Wol, maar ik verwacht je van net. De verwachters van net. Oké, en deze is dan van Rudy. En die is voor jou, Lucas. Rudy vreegt om welke club hast je warme gevoelens oorhouden? Om Cambuur of om Heerenveen? Ja, dat is weer een lekkere vraag, hè? Ja, Nu ga je mooi, diplomatiek antwoorden. Ja. Nee, Cambuur. Cambuur? En omdat? Ja. Nee, maar ik ben Cambuur in de jeugd natuurlijk. Er liggen veel meer herinneringen. Dus daar heb ik zeker aan mijn jeugdperiode daar hele mooie herinneringen. Ja, en natuurlijk dat is waar je debuut hebt gemaakt in het betaald voetbal. En ook de jaren die ik dan heb meegemaakt. Ja, je wordt kampioen na zoveel jaar weer een keer. Ja, dat was één groot feest. Nou, die 2 jaren die ik in de Eredivisie heb mogen spelen, ook fantastisch. En daar heb ik ook echt vriendschap aan overgehouden met jongens die ik nu nog steeds zie en spreek. Wie bijvoorbeeld? Ramon Leeuwin. Assistent-trainer bij Jong AZ. Nou, doe hem de goed vanavond. De oorskest van mij, dan maak je plak in de auto. Nee, maar dat komt wel goed. Dat regel ik dan zelf. Dus dus Ramon, die zie je spreekt nog regelmatig. Die is nog bij mij in Spanje ook geweest. Dus die ben ik blijven zien. En Marlon Pereira heb ik ook altijd contact mee gehouden. Dus dat zijn, wat ik zei, dat echt vriendschap die ik daar echt aan over heb gehouden. En ja, in Heerenveen hebben we ook een mooie tijd gehad, de 2 jaar maar. En ook daar spreek ik nog wel eens mensen. Maar dat is toch anders. Toch anders. Dat is toch anders. Dus wat ik zei, ik ben ook veel langer bij Cambuur geweest. Als Heerenveen en Cambuur nou tegen elkaar spelen, voor wie juich je dan? Of komt er nou een heel diplomatiek aan? Nee, dan eigenlijk voor niemand. Oh. Sterker nog, er zit de televisie net in zo'n. Dan wel. Dan bel je me wel. Ja, dan bel je me als wel. analist, Dan wel, ja. Dan wel. Dan ineens. Nee, maar dan is het anders. Nee, maar dat vind ik dan leuk. En alles moet gratis hier. Ja. Dus nee, maar dat maakt hem echt niet uit. Cambuur tegen, dat is gewoon een mooie wedstrijd. En dan eigenlijk als het weer 2 keer is, dan zou het leuk zijn als Heerenveen wint. En Cambuur die de wedstrijd de Leeuwarden winnen. Ja, nou ik hoop net dat het Cambuur ook wint in Alkmaar. Want daar staat ze nou aan in de auto. Oh, Weidewormer, hè? Weidewormer. Ja, ik ben wel iets teleurgesteld, want Geert had verliezen hier, toen hij naar Jong AZ ging, ronkende verhaal. Jan Sierksma die hem op te wachten bij een bakje koffie. En nou ja, daar hiek ik me een beetje op verheugd. Maar Jan had vrijhoed. Oh. Dus die is er net. Die is er helemaal net. Nee. Dus, maar goed, Marten zou ik nog kennen. Ja, maar ik vind Jan leuker. Die kans achter Stoliets. Jongens, we zijn er rond aan. Naar de overdenkingen. We moeten een keuze maken. Misschien maar we nog even, want we zitten hier toch ook een beetje om de carrière van Lucas naar Libbenmien te blazen. Misschien maar we nog even de eerste op een berichtje zetten, want Jan Sierksma, Verste Lustra, Linten Postumus, Verste Lustra, de directies van Heerenveen, Cambuur, Lustrië. Lucas, nog even de eisen op een rijtje. Het liefst in het noorden? Voorwaarden. Oh ja, voorwaarden. Het liefst in het noorden. Liefst in het noorden? Maar dan valt alleen, dat is alleen Emmen nog. Nee, maar dit ben de voorwaarden. Rolf, nou net gelijk beginnen. We willen net een discussie starten. Bij Heerenveen kan we nog buitenkantjes kunnen nog. Ja, buitenkantjes. Minimaal 2500 netto. Ja, het salaris is onderhandelbaar. Ik ben financieel niet zo moeilijk. Dus financieel komen we wel uit. Wollenhoers erbij? Als het in het noorden is, hoeft dat niet. Nee, hoeft het niet. Nee, Oké. Nee, maar Zuid is dus wel een optie, maar dan moet er een huisje bij. Dan moet er minimaal zeker een huis bij, maar liefst niet. Liefst in het noorden. Buitenland nog? Een heel mooi avontuur. Wij hebben goede contacten. Ja, wij hebben Johnny en Ronnie mogen bellen. Nou ja, Johnny en Ronnie. Verste Lustra's. Dat kunnen we zijn regelen. En dat is dus zo'n club waar het nou paniek is in. Die hebben we in de eerste 3 wedstrijd nog net woen. Nee, 2 puntjes. Nou, maar wij kennen ladingtrainers in Indonesië. Pieter Huistra luistert altijd. Ja, Patrick Kluivert. Luistert ook. Sonny Stevens, keeper in... Alex Pastoor. De bondscoach van Brazilië kan ook nog bellen. Goed, jongens. Simon Tahamata. Ja, ik moet mijn paspoort nog verlengen, dus dat wordt hem. Even waarom naar de voorwaarden. Binnen nog meer? Eigenlijk valt het wel mooi. Maar liefst in het noorden. Liefst in het noorden. En dat is het salaris. Boven dus, Utrecht, salaris komt allemaal goed. Maar de Grange... geen autootje nodig heb ik ook allemaal. Dus maar allemaal, de Grange is Boppen Utrecht. Of ietsje heen. Ron Jans mag ook nog bellen. Ron Jans mag ook nog bellen. Elkaar aan misschien weg. Ja. Boppen Utrecht. Oké, nou helder. Dermoy? Volledig? Ik zou zeggen, 2 september, de deadline van de transferperiode, had Lucas een club. Menno van Dam heeft jou vroeger nog als talent opgepikt, trainer van FC Emmen. Ik moet heel eerlijk zeggen, Emmen... Die moet bellen eigenlijk. Ja, die moet het cirkeltje rondmaken. Menno van Dam is mijn eerste trainer bij de voetbalschool geweest, bij Cambuur. Dus daar ligt een mooie herinnering. Nog gestuurd. Van Emmen, heb je die al gebeld? Heb ik niet gebeld? Je geeft wel een beetje initiatief tonen. Nee, maar daar gaan we nog... Ik ga ervan uit. Ik ga ervan uit. Ik heb Alfons, heeft mij laten debuteren bij Cambuur.
Alfons Arts. Er zijn zoveel linkjes. Nee, maar daarom. En Dus eigenlijk... Ik had verwacht, die Rinse gaan me bellen. Hè, Roelof heeft een goed woordje gedaan. Nou, die Lucas is zo'n goede jongen. Bellen. Goed zo. Voor 12 september is nou absoluut een nieuwe club. En us had het in elk geval net lang. We gaan nou naar de overdenkingen. Je moet er kiezen en we komen er net op waarom. Andor, Kian Visser of Joran van der Veen? Nou ja, Joran van der Veen. Joran van der Veen. Dan gaan we naar Roelof. Doe mij ook zo makkelijke. Lucas Brouwer of Lucas Bijker? Bijker. Lucas Bijker. En de laatste is van... Dankjewel. De laatste is van Lucas zelf. Thomas Gaves of Lucas Bijker? Niet Thomas Gaves. Goed zo. Na je weekend. Dankjewel Lucas. Ik vond het hartstikke leuk als de wierst. Na je weekend ben we er weer. Dan zit je hier aan deze tafel. Cambuur-trainer Henk de Jong. Zo. Ja. Was er nog wat leefzezen, Tjen Henk? Ja, Of is nog een vraag voor Henk? Rode lampje brandt. Doe maar. Nee, nou, buitenkantje. Die moet je pakken. Ja. Die moet je gewoon pakken. Nogmaals, Maasman of Lucas Bijker? Na je weekend dan ben we er weer jongens. Mij een nagel naar je grootvolle podcast. Dan dus mij Cambuur-trainer Henk de Jong. Onthoud.